Oh, nou, dat is zo zeg. Nee. Dan kan ze het doen. Aber hallo. Alleen zo. Maar goed dat Kim dat niet dicht deed, hè? Zeg, een stoppeltje aan het spelen. En wie is met de zenuwen? Ah, veel meer te dagen net Hux kreeg dat ding helemaal tegenvallen. Maar komt helemaal goed. Succes. Ja, dank je. Deur aansluiten. En wie is met de Is dat een zenuwen? klauw weer? Ja, zenuwachtig qua. Beetje, begint te komen. Maar, Succes. kom er weer. Alarm. Ja, dat ga ik weg. Is het goed? Wacht. Dat is niet oriënteren. Hoe willen ze ons hebben? Oh, die gaat erop. Liever 4 keer dat je net ook heel normaal, hè? Kom maar. Kussen spelen. Hier komen we goed. Hier stond de water weer. Goed met de rokken, dat wanneer ik goed met de rokken komen wie weer en weer Leon. Yo. Even opletten dat je kenjak is. Ja, we komen uit. Ja. Hallo. Oh, je kunt nog dansen. Ik moet het Dicht gewoon. En dan leeg je heel langzaam door. zo doen. Ik niet kennen. Nee, die kennen die toch niet. Ik volg bijvoorbeeld van op je aan, dus... Steekt het geweldig. Dank je. Steekt het goed. Hier dat ik. Kom maar, de bier. Leon Hendricks. En ik ben woon in Zwamen. 44 jaar. En ik heb de eer om dit jaar broedegom van de Boerenbroedhof te zijn. Oké, en wie is het keur? Ik ben Kim Stappers, ik ben 37 en ik moet gaan zien die staan. Of andersom eigenlijk. Oké, ja, en ja, wie is het ondertussen met de zenuwen? Ja, het begint te komen. Maar ik denk dat het eigenlijk heel erg weer als we net Huksje zitten. Dan is het de laatste 5 minuten dingig. En dan ben ik blij als we er goed zijn. We zijn blij als we er goed zijn en dan vermogen gaan springen en hossen. Oké, ja, en heb je ook een motto? Ja, een slogan zeg maar. Goed verbonden. Goed verbonden, dat is het thema van de carnaval dit jaar. En daar sluiten we weer gewoon bij aan. De rest hebben we geen motto. Ja, en verder even. We hebben wel een liedje en dat zullen we dadelijk ten horen brengen. En dan hoor ik dat iedereen al dit motto. leert. Ja.
vermoed dat het nieuwe paard ook in de huisjes zit. De broed en de broedegom. Die maar anders steekt de broed, dat had ik al gedacht. Meisjes bij de meisjes en jongens bij de jongens. Zit je al zin aan weg dicht? Keer op stap. Dus we zijn een echte stapper. Hier is ons broer Kim Peppers. Kom op je niks aan. Kom op je niks aan. En kijk op wat voor een geschikte vent van dit kunnen vinden. Zal ik hem bellen of zal hij mij bellen? Nee, weet je wat? We doen het zo. Ik zal eens even kijken wat ik voor hem op het briefje heb staan. Even kijken. Laat me maar even weten. Dit is dus Kim van Tjaak, van de Aaienweg, van Sjoeren en Menne van Mattescheek en van Johanna van Roos en John de Schot van Over het Water. Heb ik dat goed gezegd? Heel goed. Eén keer. Maar goed, ik kan ook spieken. Maar ja goed, een broed is maar alleen en daar zul je vrouw een geschikte vent voor. En de broedegom, dit is, kan ik u verklappen, dit keer niet getrouwd met de broed, nog niet. Het kwam verloren op Vatslovis dinsdag. Die wou wel. Nee, dat gaat gebeuren. De broedegom, daar weet ik van dat er, en die moet maar tegen de sheethuis gerammelen als het klopt. Die heeft 2 kinderen. Klopt helemaal. Een held van films kijken. De held ook van voetballen. En dat doet er in Zwamen. En kom op, boeken wil ook in Zwamen. Dat doet er in Zwamen. Als ze hem, ik heb ooit over zijn vader gezegd, als ze dit met vesten hadden gevangen, hadden ze dit trucje zaten, want het is te klein. Hij is schat groter, maar dit komt door de hoofd. Hier voor Leon Hendricks. Oftewel, de zoon van